Na 1,5 à 2 uur worden de netten opgehaald met behulp van een elektrisch aangedreven lier. De duur van een trek wordt bepaald door de grondsoort, maar mag in ieder geval niet te lang zijn, omdat dit nadelig is voor de kwaliteit van de vis. Nadat de inhoud van het net in de stortbakken is gedaan, wordt de vangst naar het beschutte werkdek voor in het schip getransporteerd. Hier scheidt men handmatig de consumptievis van de bijvangst. Vervolgens wordt de vis van de ingewanden ontdaan, gewassen en het visruim ingevoerd. De vis wordt met ijs in kisten van 40 kilo opgeslagen. Dit ijs wordt aan boord geproduceerd. De ijsmachine heeft een capaciteit van 2500 kilo per etmaal. Het visruim heeft een capaciteit van 1000 kisten van 40 kilo. Losgestort kan er ruim 60.000 kilo vis bewaard worden. Het temperatuursniveau wordt met een koelmachine constant iets boven de 0 graden Celsius gehouden. Meestal ligt de vangst bij een 4-daagse reis tussen de 10.000 en 20.000 kilo vis. In de winter wordt de meeste vis gevangen. Wanneer er aan dek geen werk is, verblijven de vissers in het bemanningsverblijf om te eten of te rusten. Zolang het schip op zee is, wordt er zonder onderbreking doorgevist. Om de bemanning de gelegenheid te geven te slapen, is er een rust-werkschema, wat inhoudt dat men 8 uur werkt en 4 uur slaapt. En dat gedurende de hele reis. Vissersschepen worden steeds gevolgd door grote groepen zeevogels die zich te goed doen aan het weggegooide visafval. Soms zitten er duizenden vogels rond een schip. De Jan van Gent is wel één van de opvallendste zeevogels. Deze stort zich met een duikvlucht op zijn prooi en achtervolgt deze zelfs onder water. Vaak zien we de Jan van Genten in de buurt van haringscholen. In het broedseizoen verblijven deze dieren op de eilanden voor de Schotse kust, waar op sommige eilanden tienduizenden nesten worden geteld. Een dag later is het weer aanmerkelijk slechter. Vooral in de winter wordt de visserij vaak bemoeilijkt door stormweer. De kleinere schepen kunnen dan niet uitvaren. De grotere vissen nog door tot windkracht 9. Soms moet ook door deze vaartuigen de visserij gestaakt worden, omdat de risico's voor de bemanning aan dek te groot worden. Als de storm langer aanhoudt, wordt er op zee gewacht totdat het weer wat opknapt. We zien hier de bemanning van de Breskens 43 bezig met halen en vieren van de netten tijdens slecht weer. De vangst valt bij stormweer vaak erg tegen, omdat de netten als gevolg van de deining niet meer constant op de zeebodem zijn. De bemanning draagt automatisch opblaasbare zwemvesten. Er is constant gevaar om overboord geworpen te worden.